Tijd voor de truc. De jeugdspeler van vandaag zit daar beneden. Hey Dominique. Ja, hoi. Hoe oud ben jij? Ik ben 14. En je speelt in de? C1. Bij SKWK. Ja. Goed gespeeld deze competitie? Ja, we spelen best wel goed, ja. Oké, laten we naar voren, want dan gaan we aan de truc beginnen. Hè? Ja, is goed. Dan gaan we. Hoppa, bal mee. Nou Dominique, dan ben ik wel benieuwd wat je truc is. Ja, dat is eigenlijk het gat schieten, want dat doen we altijd vaak op de training. Oké, op dit ding. Ja, op dit ding, ja. En dan kun je goed. Ja, dat kan ik best wel goed. Allebei op elk gat 1 keer mikken. Ja, is goed. Nou, dat gaan we doen. Succes. Ja, bedankt. We beginnen onderaan. Jij mag beginnen. Ja, is goed. Oh, jammer. Nu ik. Vanaf de lijn ongeveer, hè? Ja. Oeh, 1-0. Mooi. Oefen je hier vaak op? Ja, soms wel. Oké. Ah, ik op het tweede gat. Ah. Zo! Goed man. Doe je dat vaker? Ja, dat leer ik hier. Dat leer jij hier. Nou, kijk eens Ja. aan. Ik kan nog winnen, hè? Ja, Als ik kan deze nog erin winnen. gaat. Ah. Jammer. Nou, gefeliciteerd Dominique. Goed Ja, gedaan. bedankt.